Nou, ik ben Bonner Sietsema en ik heb een bouwbedrijf en ik doe wat installatiewerk erbij. En ik heb dit autootje opgebouwd en dat is iets verrotter en dat is mijn werkauto worden. Dit groeide al heel lang in mijn hollen en ik dacht van wat kan er nou anders dan altijd mijn dieselauto om te rijden. En dus toen ben ik op zoek gegaan naar een andere manier van werken. Dag Wil. Hard de woei. Ja. Je had wat lekkage, hè? Omdat je op ziek bent, dan komt je meeskens in en dan, dan komt je op een gegeven moment bij Frisse Motors te lenen en die hebben een leuke buggy. En dan denk je van oké, die buggy, maar ja, daar kun je net mee werken in, dus dat wordt helemaal niks. Maar dan begin je het alweer te praktiseren en dat giet maar terug en dat meldt en dan denk ik, nou, het kan oors. Nou, dan ga je weer met die man aan het praten. En, nou, dat kellet dan wel eens wat zwier en op een gegeven moment komt het toch op gang en dan kan ik mijn ideeën ventileren en dat gaat wat over en weer. En, nou, en dan begin je te bouwen. Er zit een schenk in, de dwaren zit er nou in en er zit glas in en er zit verwarming in. Er zit een standverwarming in, dus als je hem thuis hebt staan en hij staat op te laden, onder een gewoon stopcontact, want dat is het hele mooie van het autootje. De kist maar een gewoon stekker, maar een gewoon stopcontact, de kist hem opladen. En dan gaat de standverwarming om, dus morgen staat een heerlijk warm autootje. Nou, door het lukje hier en dan zien we dat er al je raak in staat. En eigenlijk heb ik alles mooi. Ik zeg hem even snel laten, want soms kan er moeilijk in komen. En dan loeken we deze eruit. En dan kunnen we toch overal erbij komen. Nou, koffers heb ik al heel mooi. En dan schoost er maar weer in. Nou, zoals hierboven, maar dan maak je me een goed zien vanzelf. Nou, hier heb ik mijn zegen zitten. En daar heb ik mijn hulpstukjes alweer. Dus ik heb eigenlijk alles mooi. Waarom heeft de auto de naam Lietse Vrotter? Ja, ik denk hij moet een leuke naam hebben. En het is zo'n leuk lied, denk ik. Dus ik denk, maar hij moet wel werken van me. En het werken, dus is het de Lietse Vrotter worden. En dan ben je ook de grote Vrotter? En ik ben een lange Vrotter. Zij is het. Dus, en ik vermoed me er uitermate mee. Het wordt eigenlijk steeds leuker om met te rijden en te werken.